Dan de wedstrijd van Joert dus op een zee bij Hielpen. Er zie je een treihoekbaan leiding. En de hege tonnen die leiden richting Enkhuizen. Ja, dat het hele spul dan start is en gaat dan richting die hege ton, dan is dat een mooi gezicht. 16 scooters onderwijs van de vrot bij de eerste tonnen. En hoe komt het dan bij de eerste tonnen? Sibo Siesling. Leidt je uw stuurboord, maar die draait dan niet een vaardekop van Elke Dijkstra. Sibo, slag het uit jongen, want de kist aan een protest nou oprinnen. Als er ook maar een seconde twijfelt, dan is hij ek het bokje. Maar Elke Dijkstra, hij jouwt hem de ronde, hij kinderkrekt van los. Nou, dat scheelde net zo volle. Ja, hoe komt het dan om tweede plak? Tony Brundel is om een tonnen. Den Jonken, Jacob Huisman. Maar Walter de Vries, maar de goede verwachting, hij zit minst. Zou hij dan het derde plak nou even pakken kunnen? Dat wordt nog heel spannend, want al die scootjes die matten eromheen. Het is Deunjer. Ja, er is genoeg ronde. Sibo zocht het. Ik wil geen gevrot hebben. Twijfelien verleer hij op dit plak. Zien zwut, Walter nou net weer. En dan is Walter de Vries mooi het derde plak. De Losboys komen direct naar gewoon en die zullen aansluiten achter Sibo Siesling op het vierde plak. Maar Tony Brundel is alweer voorbij gegaan. Toch Jacob Huisman. Daar komt er om met die grote kaai in zeil. En al die orenskoetjes die dribbelen erachterom. En Hielendal op het laatste plak. De debutant Robert de Jong met het lemste scootje. En zag eerst dan al hier het Varwieserak in. Ja, en dan komen we weer bij die hege tonnen in de volgende route. En dan had Delmer Los de onval inzet op Walter de Vries. Die leidt uw stuurboord en Delmer leidt uw bakboord. En ja, dan moet Walter gewoon rond te Jan. Hij wil geen probleem hebben zelfs. In deze eerste wedstrijd is dat zo wichtig voor de rest van de competitie. Hij wordt naar het vierde plak verwezen door de Lost Boys. En het is opvallend dat die hele grote skippen, zoals hier Sibo Siesling en de Delmer Lost Boys en Walter de Vries, zo verschrikkelijk mooi het zielen kennen met die grote zwieren skippen. Wat is dat oors met dit skipje? Dat lichte skipje van Tony Brundel. Alweer in de derde route. Vrij ziel, heel geen concurrentie. Maar dan moet je toch opletten blijven. Er is concentratie onboord en het in die praat wat. Er wordt zield. Maar jongens, dat skipje daar links. Het docht net mij in deze wedstrijd. Maar er is wel een soort om de dwangwest. Het is de Nienke. Het had gast een twaaspeelt veroorzaakt in de IFK's. Er zijn een soort mensen kweer om vertroen. Het zou een bolskip wezen of een scootje. Zis het maar, wat is dit? Want van de week is er weer een haatsteek om dit drama toevoegd. De dochter had weer een uitspraak dienen. En dit zal nog wel weer een stukje krijgen. De Nienke kwam even op bezitten bij de eerste zielerij van de IFK's. En wils wij daar even wieren. Binnen twee debutanten onder het knokken met Lolleskakel daar in het vermidden. Het is links Centimeter die een gatje zocht en er mooi tussen prikt. En dan ziet er niet een Samara het zie in de plak. 2 plakjes winst. En dat is toch mooi voor de meters. Jongens, hoe mooi dat starig dat gaat om die hege ton. Wat wie wat een nieuwe wien. Zo nou dan hellen er even om en zo dan flauw er weer oud. Maar hier in deze man net zo vol mij neder met die wien. Want wat er is, dat pakken ze. Sibo Siesling die zet de onval in het laatste route op Jacob Huisman bij die lege tonnen. Jacob Huisman draait je om die ton. En je zoens is dat heel krap is. Maar dan zie je het genoeg rond eigenlijk wel tussen. Ja, en als er maar een gatje is, dan is Sibo Siesling katje toek als er is er vanzelfs bij. Heel krap om die ton heen, draait er dan binnen terug bij Jacob Huisman. Ja, en dan kent haast net oors dat hij van het redden naar het tweede plak gaat. Want nou neemt er nog eens een keer de wien uit de zeilen bij Jacob Huisman. En dan vult daar de scoort nog. En dan zet je gang en een keer terug de midden zeilen en dan sta je op het tweede plak. En dat is toch een mooie prestatie voor de drielsters. En hoe zit het dan met Tony Brundel daarvoor? Nou, die had in het laatste route er al een paar achterblijvers te pakken. Jeroen de Vos met de Elkje en Robrion met de Frisia uit de Lemmer had er al te pakken. Dat zijn de achterblijvers. En hij gaat dan op naar de finish. En dan zeggen we dat hij op wij gaat naar Peter de Koe en Lolleskakel, maar die zal hij net meer inhellen. En we zeggen definitief dat tweede plak voor Sibo Siesling is ten opzichte van Jacob Huisman.
Tony Brundel. De eerste slag is om de Alderwaard. Zij even midden op het scootje naar de finish. En de dochter ik hier mij de Lietselies. Tony Brundel eerst bij de IFK's wedstrijd op Hielpen. En zeggen we dat hier op kaart. De uitslag dus de Lietselies op nummer 1. Sibo Siesling op nummer 2. Dan Jacob Huisman op nummer 3. Gaan wij naar de achterplak. Henk rechts, maar de uit en thuis. En dan krijgen we de tweede side. En dan zeggen we dat het jongende is Siep Meijer maar de Jong Jasper. Jappie Banstra maar de Lonneke op nummer 10. En dan gaan we heel dan naar onder en ta. En dan zeggen we dat de Eelkje 2. Jeroen de Vos, ja, dat ik nog wel kampioen was in de IFK's. Op een 16e plak belonen is. Dat is zelfs net zo mooi.